dat best. Voilà, zo simpel is. Ik kom daar over de Diana 250. Classic. Dat in deen hier zijn. Dat je allemaal weet, Diana is ja, Duits. En ja, gaat over heel lang mee. Dat is, ja, je weet sowieso aan een Diana komt. Ego materiaal vast. Niet tegenstaande, de 250 is Sava van Pris, kwaliteit. Hoe maakt dat allemaal? Voelt dat kwaliteit zo is, maar die is niet in Duitsland gemaakt, nee, is gefabriceerd in China. Ik weet niet of dat er trouwens een app staat, zest. Ja. Ik weet niet of dat je het goed kan zien, maar hier kun je zien Made in China. Niet tegenstaande, leuk dat ik zei. Allee, voelt goed aan, Stefan. Het is wel kwaliteit. Natuurlijk, leuk dat je ziet, je hier een rel voor de loop hebt te steken. Vrij handig, ik kan zelf wel een scope brengen, maar persoonlijk gezegd gebruik ik het niet in. Ik maak liever met dat hier en dat hier. Leuk dat je gaat zien, werkt dat redelijk goed. Redelijk accuraat wel, geen probleem mee. Dus de koolvertuin is van plastic. Met een beetje anti-slip-up. Plastic, rubberen. Niet te veel overgaan met je nagels of je krijgt schouder aan. Sowieso. De handgrip is proper gemaakt eigenlijk. Ook anti-slip, ribblingsjes. Vrij goed. Handen. En natuurlijk is de geestige kolf. Als je niet moet azot doen. Maar even van de eerste keer azokken doen. Dus ik heb gewoon een vaste partner zo. Verhandigt ook de droogbaarheid wel een beetje eigenlijk, vind ik. En het is makkelijker. Goed te doen wat hij moet doen. He. Ook hier weer redelijk proper afgewerkt. En het is een knikloop. Lucht weer. 22 juli is die. Dus op dat vlak. Kracht kom je niet tekort. Ze worden ook wel gebruikt tijdens een sonding met een scope voor onder andere ratten, keus. Wordt dat ook wel gebruikt? Ik persoonlijk gebruik het voor, ja, als niet op de schietstand zijn. Dan kan je schieten dus, hier en nog. Is dat fantastisch? Heb die kleine bordjes. Kan je dan ook tonen hoe accuraat dat dat wapen is? Kan je zeggen, dat is een tik in orde. Qua kracht, ja, zeker in orde. Ja, ik zou zeggen, let's get to it. Dat zijn de kogels die we mee gaan schieten. Meisterkugeln, of kugeln, of hoe dat je het ook moet zeggen. Je ziet, redelijk kleine groepering. De messen, ja, dat is gewoon omdat ik het niet goed in neem. Voor de rest, accuraat, zoals ik al zei. Je kan niet missen, maar hij beeft. Hoe krachtig dat is, als ik dat ervan al zie, dat je eigenlijk niet meer van de lotjes zelf ziet. Dat is letterlijk gewoon verpulverd. Ik kan ook een testje doen met een gsm. Voor te tonen wat schade dat hij toebrengt. De eerste test gaan we zien wat hij doet van schade uit een oude Samsung Galaxy A3. Het zijn al een paar krasjes en dingetjes in het scherm. Wordt niet meer gebruikt. Is niet meer in goede staat. Achterkant is metaal. Voorkant is glas. We gaan op de voorkant een paar keer schieten. En een paar keer op de achterkant. En we doen dat met behulp van dat bakje. De houten dat je hier ziet is van vorige testshots. Dus kun je gerust aan als dat spel blijft staan en niet valt van de wind,
moet even een zwaar stap halen. Dat is het resultaat. Is gewoon gehad. In het glas. Leuk dat je ziet. Overal wel een beetje gekrakt. Maar schone rondingen, schoon het min. En we houden een keer toon. Hoe krachtig dat die is. Jawel. Je ziet ook een uitstupping aan de achterkant. Voor niet te zeggen, je vloog er binnen deuren. Hier kun je perfect zien dat die gewoon door het metaal ging in de gsm. Je ziet hem eigenlijk zo goed als zitten nog. En wederom aan de andere kant. Ja. Heeft die heel de glaspotten vooruit geduwd. Dus ja, je moet er zeker van zijn. Die gsm is kapot. 100%. Goed. Kijk, dat was een kleine review ervan. Ik ben er ook content van. Ik zou niet weten wat een ander nak wel. Ja, misschien in mijn luchtdruk een punt 50. Klinkt ook nog een keer gisteren. Ik kan toch geloven dat ik mijn oreel betonnen blokken kapot schiet. Maar ja, hebben een opzicht daar niet veel mee. Maar ik ga dat waarschijnlijk een keer aanschaffen. Ik geloof dat dat rond de 1200 euro kost. Dus ça va. Nu. Dus. Fantastisch. Pijzen een redelijk duurzaam. Hou waarschijnlijk het naft mee van je leven. Of langer. Het is te zien hoe lang dat leeft ook natuurlijk. Ja. Zo zijn er niet weer van. Fantastisch. Kwaliteitsvol. Geste. Handzaam. Ergonomisch. Ja. Dat is aan mijn gast. Dat is hem.